Ik heb toch liever dat je in het vervolg belt. Kijk, hè, als er iets op mijn lever ligt, dan wil ik er gewoon zo rap mogelijk vanaf. Het zal inderdaad rap moeten gaan, want ik ga straks met Louise naar de cinema. John, ik ben hier niet om ruzie te zoeken, hè. Nee, dat doe je thuis al genoeg. Excuseer, wil jij wel een keer zwijgen? Kom, ga maar naar uw kamer. Je hebt in dit huis niks te zeggen. Louise, ga maar even naar boven. Ik moet even praten met uw moeder. Oké. Ik denk dat je al wel gemerkt hebt dat de laatste tijd tussen mij en Bart niet zo goed gaat. Dat had ik door, ja. Dan moet je mij niet kwalijk nemen dat ik wat meer met Peter babbel af en toe. Hij kent mij goed, hij kent Bart goed. Met wie kan ik er anders over praten? Met een bakker? Of voor mij part met uw kapper? Wil je alstublieft niet lachen met mijn problemen? Jij vergeet dat door uw problemen ik ook in de problemen kom. Sinds dat jij goed overeenkomt met Peter, hebben wij constant ruzie. Ja, sorry, maar dat is toch helemaal niet mijn bedoeling? Nee, maar het is wel de realiteit. Jij en Bart, dat zijn mijn zaken niet. Maar Peter is mijn vent. Maar dat weet ik toch? Zeg, wat denkt je nu, dat ik die terug wil of wat? Denk er maar niet aan. Want anders krijg je met mij te maken. Wij zijn uitgepraat. Louise, we vertrekken. Ba-da-da-da-da.